Hoi. Het zwaarste attribuut ooit, geloof ik? Ja, het weegt wel iets, inderdaad. Zo, is dat een mooie kans? Staat hij zo goed? Ja, zo staat hij goed. Nou, welkom. Dank u wel. Dit is onze jury. Daar ga je dan pitchen. Je bent, het is wel heel moeilijk, want je bent even de weinige die naar eentje durft te komen. Ja. Dus het is alleen maar jij nu. Het komt helemaal op jou aan. Ja, ik ga ervoor. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Dan mag je een minuut tot onze jury spreken. Oké, dankjewel. Goedenavond jury. De markt van de advocatuur is niet in balans. Want zeg nu zelf, u betaalt toch al snel 40% te veel voor een advocaat. Sterker nog, u schakelt wellicht zelfs helemaal geen advocaat in. Jurisplace gaat hier veranderingen brengen. Hoe? Door het inzetten van 3 unieke, innovatieve diensten. Ten eerste gaat Jurisplace ambitieuze rechtenstudenten inzetten, die het eenvoudige en standaard juridisch werk tegen een beduidend lager tarief zullen gaan verrichten. Ten tweede komt er een vorm van marktplaats, waar vraag en aanbod van juridische zaken elkaar gaan ontmoeten. En als derde gaan cliënten hun advocaat na afloop van een zaak een beoordeling geven, een cijfer. Door het aanbieden van deze diensten gaat de advocatuur transparanter, toegankelijker en goedkoper worden. Want Jurisplace is van mening dat iedereen van het recht gebruik moet kunnen maken. Mijn slotzin wordt dan ook: Jurisplace gaat zorgen dat de advocatuur weer in balans gaat raken. Dat was mijn pitch, dankjewel. Dankjewel. Even één vraagje. Ik zag in jouw plan dat jij, als wij via jou onze advocaat krijgen, dat die 34,50 per uur kost. Ja. Waarvan het gros voor jou? Het gros voor mij? Ja, er gaat ook heel veel werk in zitten. Want het is de bedoeling dat Jurisplace die gaat dan bij de cliënten langs om het eerste juridische probleem inderdaad goed in kaart te brengen. En ook te kijken van, is het juridisch probleem, is het inderdaad iets wat een student kan doen? Of is het toch te complex waar een advocaat voor nodig is? Dus er gaat wel heel veel voorwerk. En dan moet jij dat allemaal weer tegen die student gaan uitleggen? Ja. Nou, daar zou ik ook geld voor vragen, ja, als ik jou was. Rob, heb je ook vaak juridische advies nodig gehad in jouw leven? Ik heb wel eens nodig gehad, ja. En als ik dan hoor een uurtarief van 34,50, dat klinkt natuurlijk heel aantrekkelijk, maar geeft ook iets bij mij van 34,50. Dat kan ik zijn. Ja, kwaliteit is ook heel belangrijk, dat dat gewaarborgd gaat worden. Dus ik wil wel even heel duidelijk vermelden dat de studenten echt alleen het standaard en eenvoudig juridisch werk gaan verrichten. Maar om de kwaliteit te waarborgen, is het wel de bedoeling dat er samenwerking ook gezocht gaat worden met een advocaat, die wel, als er vragen zijn, waar we dan terecht kunnen. En zeker de eerste zaken die zo'n student zal gaan behandelen, dan is ook wel de bedoeling dat er de eerste keer het toezicht op komt. Of het inderdaad wel, of ze ook wel de kwaliteit leveren die Jurisplace ook wil. Hoe zit het dan met de aansprakelijkheid? Want als zo'n student fouten maakt in algemene voorwaarden, ik neem aan dat het om dat soort dingen gaat. Die komen voor Jurisplace, die zal aansprakelijk zijn daarvoor. Dus het is echt van belang dat er een goede werving en selectie plaatsvindt. En dat ook echt die zaken naar de studenten toe gaan, waarvan de studenten ook zelf zoiets hebben, wat ook in hun vakgebied is. Want je hebt verschillende masters. De een heeft strafrecht, de ander heeft privaatrecht. Dus dat ook de juiste zaak wel ook gezet wordt op de juiste student. En hoe zie je dan de selectie van de studenten? Dat ga je zelf doen? Tot nu toe is het bedrijf alleen. Ik ben wel inderdaad op zoek naar iemand die het misschien met me samen wil gaan doen. Omdat het toch anders te veel wordt voor alleen te kunnen doen. Heb je zelf ook een juridische achtergrond? Ik ben bezig met een opleiding daarin. Ja. Dus je kan jezelf inhuren dadelijk? Ja, dat is wel mijn bedoeling ook. Dankjewel voor je uitleg. Onze jury gaat in beraad. Dankjewel. Dankjewel. Hoi, en hoe vond je het gaan? Wel redelijk. Ik heb het gevoel dat ik niet alles heb kunnen zeggen wat ik heb willen zeggen. Maar ze bleven heel erg steken op het verhaal rondom de studenten. Dus en toen was het al voorbij. Ja. Wat is er niet aan bod gekomen dan? De marktplaats is niet aan bod gekomen. En ook de beoordeling van de advocaten is niet ter sprake gekomen. Dat had ik toch ook heel graag willen zeggen. Want dat is toch een heel groot deel van de dienstverlening die ik wil gaan voeren. Ja. Nou, ik vind een dappere poging, zeg maar, om een beetje die blackbox van de advocatuur proberen te doorbreken. Dat vind ik aan zich dapper. En op zich is het idee ook wel goed, denk ik. Ja.
Ja, het concept is sterk. Ik denk ook de doelgroep met studenten heeft potentieel kansen. Het is wel een moeilijke weg om dan het hele proces met klanten en met studentenselectie. Want wat je ook na 2 jaar zijn ze afgestudeerd, gaan ze volledige baan. Dus je moet continu blijven werven aan de studenten. Het is een vrij arbeidsintensieve aangelegenheid om die kwaliteit dan in studenten goed te hebben. Ja. Maar om nu echt zeg maar, een zaak over te dragen aan een student, vanwege een laag uurtarief, daar heb ik wat twijfels bij.